100 jaar. Zo lang bestaat Velema installatietechniek en torenuur werk in Hollem. Ter ere van dat jubileum opent het familiebedrijf een eigen museum. In het museum laten we de geschiedenis zien van die 100 jaar. Hoe mijn pa ooit begonnen is, maar de producten die toen maken waren. En mijn mem is in 1963 met zijn huid getrouwd. En zij runde het winkeltje in Blaia. Wij hadden een winkeltje met een benzinepomp. Nou, ik ben gewoon een huisvrouw. En ik deed de winkel en een benzinepomp. En ze vallen mogelijk hopelijk, maar ik ben net in de werkplaats. Ja? Maar in de winkel, daar ken ik hier de benzinepomp. Dit spul, dat is een paken. Hè? Dat is weer al even, die we hier boven op een salter zijn, daar kwamen wij eigenlijk nooit. Maar ik heb de huishoudelijke apparaten in een winkel. En die verkocht ik dan. Maar dit is klokkenbol en dat weet om misschien haast beter. Hè? Daar weet ik net zo vol van. Daar vind ik heel goed in. De tandwielen die in oerwerken moesten, die vreesde ik. Want de oude man die kon met een freesbank nog net werken. Maar ik wel, dus ik vreesde de tandwielen. Jan Velema wie net alleen nog technisch onderlijn. Zijn hart en ziel lijn echt bij de draaibank. Dat was hartstikke mooi werk. Hè? Hadden we dan weer kleven en dat draaiden we netjes in elkaar. Dat denk ik, nou, ik ga weer een stukje vakmanschap aanleveren. Met zoveel rieke verhalen en samelen producten uit de afgeronde 100 jaar voelde voor bezoekers genoeg te ontdekken en te bewonderen. Ik vind het heel interessant hoe zich de daar ontwikkeld had. En het is echt een stukje familiegeschiedenis. Ja, want het wie mijn paken die dat oprichten had. Nou, de techniek, hoe ze het maken hadden, hoe het vroeger al een klokmaatje kon met zoveel tandwielen en dat het echt werkt. En dat vind ik prachtig. Echt zo goed en best in. En het is echt heel bijzonder wat zal je net wel bij ook van de Garaha. Om hier al je op te hingen en te vertonen aan iedereen die het zien wil.